Ja. Bring ons wel in de stemming dan voor het volgende stuk. Want er zijn namelijk 2 mannen, Brian en Joey. Voor het eerst in hun leven zijn die... Alleen toes. Ik heb die jongens genoeg in de ijskast voor de komende dagen. Ja, zeker. En de rest van het leesje hebben ze dat ook afgewerkt, ja? Ja, ik heb alles aan Dus eigenlijk zoveel kan ik al handreiken. Ja. Ja, weet je het zeker? Ja. Oké. Hebben ze aangevallen gedaan? Ja, ik heb ook ja. Nou, jongens, dan gaan we maar, hè. Hoi, mam. Nou, gedragen. Ja, mam. Jongens, en geen zooi, hè? Nee, pap. En dan extra voor dik, hè? Nee, te veel zoeken. Nee, pap. En je weet, hè, de bekjes van de magnetron, die Gewoon in de diepvries. Ja, mam. Nou, kus. Please. Knuffel dan. Nee. Ja, maar ik vind het ook lastig. Ik ging verleden van mijn dag mee op vakantie. Mam, werkelijk. Zus wie vorig jaar naar de Veluwe zeker. Ja, dat- Lekker boeien. Ik Oh, hoor dat was zo Ik hoor de gezellig. taxi. Ja, echt. Nou, opgedragen. Nou, hè? Ja. We zijn Hoi, Ga je na? hoi, mam. Hoi. Goeie vakantie. Jongens, hoi, Ga hè? je? Hoi, pap. Veel plezier. Ga je? Hoi. Ga je? Hoi. Hoi. Hoi, hè? Hoi. Kom. Woehoe. Eerst de bilschoen leggen en de bekading. Dat is verkeerd. Waar is Kitty? Wacht even. Die liefje. Nee, jong. Je is mijn liefje niet, maar de pap van haar. Hè. De is wel lid van Motorclub de Help Bitterbal. Ja, jong. Vat man. Super ruig, jong. Pak een druk. Druk in de chill-modus. Jongens. Heb je mijn autosleutel gezien ergens? Wat? Ja. Zit je niet met een taxi? Och, Meneer, Ja, kom sorry. alstublieft. Jongens, want, daar zijn we. Dat Ja, dat wat? maar toe. ik heb het op de namen vind. Hoi. Zo, die zijn weg. Kom, even plaatsmaken niet. Hoi, dit gaat gebeuren. Wat is er doen dan? Ja, gewoon een kleine houseparty. Niks tegen mam zeggen, niet, jong. Nee, ik zeg Oh. niks. Maar is dat wat eigenlijk al met de bal? Ja, Vat man. ja, super vet. Oh shit, ik heb man weer. Jongens, ik ben mijn paspoort vergeten. Want de tju heeft dat dichtgemaakt. Mam, Ja. mam. Ja. Kijk eens in het vuurvak van die handtas. Nee, dat kent niet. Heb ik al gekeken. Oh, ja, hier zijn ze toch. Ja. Het kerstgebied oma is goed. Jongens, je moet wel goed op oma letten, hè. Mam, het is een urn wat mensen dat er aankomen. Toen vertroeven ze is echt vergeten meter, hè. Maar jawel, maar je moet wel voorzichtig zijn. En oppassen. Ja. Je weet wel nooit wat er met kind gebeurt. Mevrouw, Ja, ik kom want eraan. ik heb daar nog een Ja, ik kom eraan. Nou, jongens, hij je na. Hoi, mam. Fijne vakantie. Hij je. Hoi. Hij je. Zijn ze nu eindelijk uitleg? Ja. Haha, te gek. Kom plaatsmaken, jong. Kom plaatsmaken. Want die chicks die zijn doorheen. En dat ze er is, die blijven. Het ganse weekend. Woehoe. Maar wie heeft dat dan gedaan? Ja, dat zal ik je even vertellen. Luister. Bij Kelly Toesa hebben ze die oversweets gemaakt dat ze het ganse weekend bij Moot zit. Dus bij Moot hebben ze die oversweets gemaakt dat ze het ganse weekend bij Kelly zit. Hoeft het proef, of niet? Ja. Hé, daar zijn ze al. Kom maar, kom achterom. Ja. Hey, leuk hè? I say I'm too late. Got nothing in my brain. That's what people say. That's what people say. I go on too many dates.
shake. Ja, te laat. Nu heb ze niks. Durfde niet. Maar is dit dan Kelly? Nee, ik ben Moot. Mooi. Best toe dan Ik Kelly. ben Keri. Ja, leuk hè. Dat is die van mij. Is Dine pap dan ook bij de haalbitterbel? Ja. Wat man? Oh, Osman. En die onze pap is op de pap van Kelly. Ja, man. Tje, hoe dan? Oeh. En madame, is het gezellig bij Mout, hè? Oh nee, best niet bij Mout, hè? Dacht ik de koekoe. En Mout is ook niet bij Mout, hè? En die andere dames zijn ook niet bij Mout, hè? Ik heb wel nog eens gebeld en gezegd dat ik erom. Ah, hoe gaat het met zin? Maar meneer, het is al warm op 8, dus... Ja, daar zou ik maar op zitten, hè? Oh, alsjeblieft, nee, aankomen, nee. Hé, kuken! Maar sorry, Wat die maar... mol! Ja, ik heb zorg voor het gedeeltje, maar je gaat er niet zomaar in zitten. Ah, Rocky, ja. Wat denkt ik van de beauty, hè? Niet verkeerd, hè? Niet gek. Ja, maar is het wel gek als clubhoes? Clubhoes, je kent niet geen clubhoes maken, want we weer wonen hier. Heb ik die gek gevraagd, Hova? Nee, maar weet je wat, dit is daar ook niet. Ik vind je een beetje properig, hè? Je hebt te zuur, hè? Ach, jongen, je moest er echt kijken. Had ik eens even met die speukels rond. Pas, kopstukjes zeggen ik stukwerk, dan zullen het er gaan hangen goed, joh. Ja, dat is toch maar beter kijken op ik, hè? Dat hoor ik wel, ja. Jongen, we gaan die een richtige make-over maken. Laat Rocky's in de gang maar gewoon. Kijk, kijk waar, jongen. Het is properig, maar wat is dit toch wel een rotzooi, hè? Kijk! Wat is dat, een ijsbak? Het is geen wasbak. Johan! Nee. Dat is een ijsbak! En er zit vol met rotzooi! Dat kan ik goed leggen. Maak hem eens leeg, joh! Oh, fuck Jack. En Iskast, hij zit de vuur aan het drangen en hij schiet er jaloers op, man. Oh, weer. Kijk, Oh, dan krijg je een pony bij. oh, weer. Hé, is dat van een pap, jong? Nee, is van mijn broer. Van de broodhering. De pestelen gaat van plan, hè, joh? Ah, maar, Jack, jong, dat komt gewoon doet. De rest van de club komt ook zo, dus... Oh ja, Jongens, club Kebo, zo, dat gaat niet. Dit is het hoed van ons papa en mam, dus die kan Pap niet... en mam! Ja, Pap en mam, ze gaan met die! dat weet ik. Jong, geen woordvis. Dan krekervis. En trouwens, we hebben nog het te vieren. Killer John is vandaag vrijgekomen. Het drie al vastgezet. Denk een vrij, joh. Killer John? Ja. Killer John, joh. En daar zult je nog leren kennen. Want dat is een echte gek. Hoeft niet. Zeg, heb ik eens een fles bier doen. Dat is goed. Zeg, wie heet je eigenlijk? Joey. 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 Ja. Ah, doe je? Brian. Gewoon Brian. Gewoon Brian, wat is dat voor een naam? Kijk ze doen. Wacht. Brian? Best toe de knietskop.
ik zeg je één ding. Breek het hart van die meidje niet, hè. Want dan gaat met dit gebeuren. Tjak en tjak, tjak. Hé, dat is de kerel Johan kan zo Wat, hebben. Johan? Breng van de tanden schoon af hier. Maak eens op, joh. Dakas, dakas, Ja. maak op. Dat is goed, daar kan ze blijven op. Nog gewoon, joh. Ah, Allee. Man, Oh, oma. wat doet Gerry? Bob, of moet ik zeggen, Killer John. maar du hast doch gar nicht 3 Jahre vastgezet, hè? Natuurlijk niet, jong. En weer hoort er van de kal van deze sleep je moot, deze sleep je Kelly. Dat was gedaan om. Het spelke maar een beetje met te spelen. Ja. En Vera ook, wat voor zinnen wel oud, want ik niet gek. Dus Gerry, kijk,